Dag 12 weer van de campagne voor de Frieske Top 100. We alweer 3 thuisconcerten. Maar Carla, Yes! lekker man! Yes, lekker Zin vroeg. on? Ja, heel veel zin in. We maken er weer een prachtige dag van. Ondertussen blijf stemmen. www.friesketop100.nl. Wij zijn in Gariep. Heb ik dat al verteld? Nee, dat heb ik er net verteld. We zijn in Gariep. Aan de Indialone. En we drukken op een bel. En dan hoop ik dat... Ik ken nooit een bel, weet je wel. Dan druk ik op zo'n knop. En dan denk ik, ik ken niks. Komt dit wel goed? Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Wij zien je eigenlijk Laurens... wij zien je Lieuwke Hengst Haarsma. Ja, dat ben ik. Dat bist al. Dat ben ik. Kom eens even een stap naar voren, Lieuwke. Ik ben Geert van Omrop. Ja, ik zie het. Dat is mooi. Is Laurens ook in de buurt? Ja. Het is namelijk zo dat Laurens, die het Lieuwke opjoen. En dat moet hij zelf even vertellen waarom hij dat die in heeft. Dat vinden wij wel. Die Laurens, jongen, goedemorgen. Ja, nou, ik zal het even uitlezen. Dit is die echtgenoot. En die heeft u zijn mail stuurt. Wij, u van de Omrop. En dan mag je toch maar even vertellen wat er ongeveer in staat en waarom is dat die in. Nou, ze stiet altijd van mijn kleer, altijd van de bandkleer. En ik nam een product van oren. En ik ben een product voor. Ik van mijn werk west en ik ben al uit het werk en nog ben ik een product voor. Dus ik vind dat ze eigenlijk wel eens wat in aandacht, meer in aandacht mocht komen. Wat even zien. Ik ben 41 jaar met deze vrouw trouwd, zei Laurens. Wij nemen aan dat dat klopt. En het geduld wat zij mij had is werkelijk verbazend, verbjusterend. Dat is toch goed? Ja, dat klopt. Ja. Wat is het zo'n moeilijk man? Betieten, man. Ja. Nee, dat valt natuurlijk met mij hoor. Dan bleef je die 41 jaar bij zijn man. Maar Lieve Lia, achter mij zit en die komt nou een stap naar voren. Kist door deze mevrouw. Dit is nou, ze komt je wel bekend voor. Het is volgens mij zangeres. Carla de Bruyne. En Carla de Bruyne die stampte vorig jaar werkelijk maar 7 maal laatst in de top 100 in van Omroep Friesland. Met Scream om mij. Ja. Dat prachtige nummer. En wat hebben we nou voor die betocht, mij, Laurens? Wij zullen een concert bij die aan, in een huis. En dan zul Carla blijven, jongen. Mooi. Ja, leuk. Ja, hartstikke mooi. Ja. Ik vlieg in de lucht, ik droom nou op de wienedij. Ik hing je in de jol, het maakt het mij zo blij. Ik hou niet stevig vast, we zweven over het land zo vrij. Ik hing je in de jol, met jou bij je bereist. We rieden door de brand, het wapen ging aan ons voorbij. De vogels glijden groen, mijn hart dat viel zo koud. Ik vlieg in het land, ik droom nou op de zwienedij. De maan is dit al lang, en maakt het mij nou vrij. Is dit wat of is dit niks? Ja, en dat moet zo heeg fantastisch. Ongelooflijk. Ja. De Frieske Top 100. Theetuin de treien oeltjes. We bedden gewoon 100 keer uitschelen. Jij dat wel wat er gebeurt dan niet dan? Ja. Omroep Die tom- Friesland, de Frieske Top 100. Ik heb mensen jongen, daar zie je het mensen in de huis. Wat? Beo Aaltje de Vries. Ja. Dan. En is Remco er toevallig gek? Was die even op, Harry? Ja? Ja, nou Remco vertelt even waarom ik hier ben. Nou, omdat ik vind dat mama wel eens even in het zonnetje gezet mag worden. Dus ik heb
de Frieske Top 100 heb ik maar een berichtje gestuurd. We sturen altijd een ambulance maar hè, dat we onderwijs bent. Dus Ja, bist dan al bekend met de Frieske muziek en Omroep Friesland of net? Nou, eigenlijk net. Maar mijn zoon zongt, dus dan zit ik wat in de Nederlandstalige muziek. ooit komt de tijd, dan wil je mij niet meer kwijt, Cecilia. Maar dit is natuurlijk wel heel leuk en een leuke verrassing natuurlijk, hè? Ja, mij krijgt die minder. In het land van de in het land van de Ja, ik ben in Bornburgum bedaren. En dan heeft het Jimmy zei van, ja, dan moest eventjes door de steeg. En dan hoef ik net om te bellen, want ik mag samen terug in. Ja, dit is de goede steeg. Ja, dit is de goede steeg. Hallo, hallo, hallo. Allemachtig, zo'n geurtelevisie maakt je matten, hè? Dat is toch wel het hartstikke mooi. Oh, lekker man. Kom maar jongens. Abend, net eten, net snoepen. Volkert. Dan zei dus tegen huis, wij willen wel graag een thuisconcert hebben voor uw huid. En dit is die huid. Mooi. En waarom wist nou dat wij maar een concert komen van je huid? Nou, ze hebben 2 weken weer om geopereerd. En dan weet ik geen plak ergens om in een revalidatieplak te kwijt te kennen. Geen plak in de revalidatie. Nee, ze kon hem nergens kwijt. Ben je wel Safir in Nederland? Nou ja, zei iets. Hij had een nice schouder gekregen, dus hij mocht niks van. Nee. En ja, doe ik er nergens in. Nee. En wat is je nou dan? Ja, thuiszorg en wij maar wat op hem passen. En dan is er net plak voor die West dan eventjes revalideren. Nou, zo de indicatie naar Greens wie goed. Maar de indicatie in Friesland weer net goed. En toen dacht van nou, daar Concert, moet even de concert zien. dat kennen we even. Dat vind ik wel een fantastisch idee van die, is dat? Nou. Maar ik ben net de enige die dat een fantastisch idee vindt. Oh jee. Dat dacht je hem huid namelijk gek. Ja, maar die stuurt dus ook een mailtje. En die zei toch nou even een thuisconcert voor... Volgert. De minister. Nee, maar ik weet daar niks van. Ik denk dat het bij deze was. Ja, dat denk ik ook. Ja, dat klopt het. Ja. Zo, nou ben we er. Nou ben we er. Want ik zei van doch het bij Volkert, want die staan altijd voor elk kleer. Alle momenten, net alleen nog voor huid, maar ik voor de meesten in het dorp. Als er maar wat is, roep maar bij de bakkerij, jongen. En nou ja, en zij staan er altijd voor Uzebeen. Uzebeen ben je altijd welkom. Er is nooit een nee te keer. Ik moet even de relatie, help me even met de relatie. Volkert is een broer van mij. Volkert is een Huid broer. is mijn huid. Is die een high-tech? Mooi, Ja. dan hek het erom. Oké, Ja. clear. Dus eigenlijk, ik ben deze reportage begonnen met te vertellen dat ik ooit een film zeg met een geweldige zin in zet. They booby-trapped the booby-trap. En dat is wat hier eigenlijk gebeurt. Ja, klopt het. Dit is een soort dubbele biome zit hierin. De bij van Volkert weer dat er toch dat er een afspraak weer voor de sport. Dat er een komen zo voor een... Oh ja, ik kom hier even te praten over een actie voor Artis Duivel. Nou, dat kennen we wel. Ik heb het aansluiten. Ik kom wel eens vaker bij die mooie actie voor Artis Duivel. Dat kennen we wel. Ja, nou maar, dus, maar god, wat een list in bedrog heeft ooit helemaal. Nou ja, je moet wat verzinnen dat je zeker weet dat ze thuis binnen. Ja. En Volkert is meestal wel thuis, maar ja, bakkerij is nooit te plannen. Nee. Dus nou ja, dan mij ze van waarom, maar ze thuis wezen, ja, dan komt hij in voor een actie. Maar het gaat als de brandweer, Carla. Tot Safia gaat het heel goed. Ja. En nou ren ik al de hele dag naast die, want het is nou eindelijk, is nou... Lip maar in. Welke bedoelst? Scream om mij? Ja, dat bedoel ik, ja. Want ja, daar zie je die hem op te wachten. Toch de grote hit van Carla vorig jaar, nummer 12 binnenkom in de Frieske Top 100. Zo bam, vanuit het niks. En ik moet even, nou ja, dit plaatsje is geweldig. Johannes Dommers even zwaar dat gauw beter wist. Maar speciaal voor de hele familie Baarsma en alles wat nou naar de televisie zucht en naar de radio luistert, is hier eindelijk Carla mooi. Scream om mij. Ik wens je als de nacht valt, dat ik weer even best had. Want het kuster in dijk, brengt Safir als derde zee. Als
En ons zag hier alweer dag 12 van de campagne van de Frieske Top 100. We hebben topdag gewoon, Carla. Oh, wat een heerlijke dag. Ja, fantastisch. En het is nog lang net klaar, want morgen ben we er weer. Dan geven we maar chits, je kent ze van de vlog, maar jongen kent ze ook op een paard. Voor de Frieske Top 100. En ondertussen blijf stemmen. www.friesketop100.nl. Ontmoet.